Railpublic Transport. Openbaar vervoer per spoor. Die mensen zo slecht. Vandaag, daar weer achter. Tot nooit meer. Kan je missen? We gaan je niet missen. Oh, ik ben helemaal van achter. Oh, dat is niet uit. Ik kan het dus zien naar de groep. Zeg, ik ga wel dragen. Ik had dat echt snel verkocht. Dat is goed, dames. Mooi Mooi nulpunt. Stop nou wat doen. Dan denk ik dat dat nog steeds zie is, hè, maar dat zijn blij. Het is nog steeds in plaats van zo die ene dingen te voet, en ook hier stijl. En ik voel het aan mijn ogen. Het is echt waar, ik voel het al. 많이 싫어요? 많이 싫어냐고 많이 드셔서 와씨 무서워. Christelijke roze. Hij is steeds op een attractiebaan, hè? En met de afkomst die mensen kunnen optrekken. En dat hij daar. 이거까지 해가지고 이게 설명이 is ook een muis. Gewoon daar. Waar mensen allemaal kunnen uitvinden, hè.
Vaterwasser jeder terug. Ga je terug moeten doen. Ja, het hele gebed hier. Blijf maar naar boven. Maar het is toch dat je het goed moet. Volgens mij. Ik denk het. Ja, mijn oor. Maar we zijn er. Oh my, een filmpje van 6 minuten. Hi, nu ben je pas klein. En nu gaat dat zo los als ze echt goed zijn. Met mij.
Vergeet je niet te abonneren. Bedankt voor uw bezoek aan Rail Public Transport. And do not forget to subscribe. Thank you for visiting Rail Public Transport. Rail Public Transport. Openbaar vervoer per spoor.